How are you? Hoe gaat het met je? I'm fine, thank you. Het gaat goed, dank je. How are you? Hoe gaat het met je? I'm fine, thank you. Het gaat goed, dank je. What's your name? Hoe heet je? My name is Anna. Ik heet Anna. What's your name? Hoe heet je? My name is Anna. Ik heet Anna. Where are you from? Waar kom je vandaan? I'm from the United States. Ik kom uit de Verenigde Staten. Where are you from? Waar kom je vandaan? I'm from the United States. Ik kom uit de Verenigde Staten. Where do you live? Waar woon je? New York. New York. Where do you live? Waar woon je? New York. New York. Do you have brothers or sisters? Heb je broers of zussen? Yes, one brother. Ja, één broer. Do you have brothers or sisters? Heb je broers of zussen? Yes, one brother. Ja, één broer. What's your favorite color? Wat is je lievelingskleur? Blue. Blauw. What's your favorite color? Wat is je lievelingskleur? Blue. Blauw. What's your favorite food? Wat is je lievelingseten? Pizza. Pizza. What's your favorite food? Wat is je lievelingseten? Pizza. Pizza. Do you like coffee? Hou je van koffie? Yes, I love coffee. Ja, ik hou van koffie. Do you like coffee? Hou je van koffie? Yes, I love coffee. Ja, ik hou van koffie. Do you like sports? Hou je van sport? Yes, I like football. Ja, ik hou van voetbal. Do you like sports? Hou je van sport? Yes, I like football. Ja, ik hou van voetbal. Do you like animals? Hou je van dieren? Yes, I like cats. Ja, ik hou van katten. Do you like animals? Hou je van dieren? Yes, I like cats. Ja, ik hou van katten. What do you like to do in your free time? Wat doe je graag in je vrije tijd? I like listening to music. Ik luister graag naar muziek. What do you like to do in your free time? Wat doe je graag in je vrije tijd? I like listening to music. Ik luister graag naar muziek. What do you want to do? Wat wil je doen? Watch TV. Televisie kijken. What do you want to do? Wat wil je doen? Watch TV. Televisie kijken. What do you want to eat? Wat wil je eten? Sandwich. Broodje. What do you want to eat? Wat wil je eten? Sandwich. Broodje. Where do you want to go? Waar wil je naartoe gaan?
To the park. Naar het park. Where do you want to go? Waar wil je naartoe gaan? To the park. Naar het park. What are you doing? Wat ben je aan het doen? I'm watching TV. Ik ben tv aan het kijken. What are you doing? Wat ben je aan het doen? I'm watching TV. Ik ben tv aan het kijken. Are you busy? Ben je druk? A little. Een beetje. Are you busy? Ben je druk? A little. Een beetje. What time is it? Hoe laat is het? 10 o'clock. 10 uur. What time is it? Hoe laat is het? 10 o'clock. 10 uur. What time do you start? Hoe laat begin je? 9 a.m. 9 uur 's ochtends. What time do you start? Hoe laat begin je? 9 a.m. 9 uur 's ochtends. Where do you work? Waar werk je? I work in an office. Ik werk op een kantoor. Where do you work? Waar werk je? I work in an office. Ik werk op een kantoor. How long does it take? Hoe lang duurt het? 10 minutes. 10 minuten. How long does it take? Hoe lang duurt het? 10 minutes. 10 minuten. Is it far? Is het ver? No. Nee. Is it far? Is het ver? No. Nee. Where is the bathroom? Waar is het toilet? Over there. Daar. Where is the bathroom? Waar is het toilet? Over there. Daar. How do I get to the bus station? Hoe kom ik bij het busstation? Go straight and turn left. Ga rechtdoor en sla linksaf. How do I get to the bus station? Hoe kom ik bij het busstation? Go straight and turn left. Ga rechtdoor en sla linksaf. Can you help me? Kun je me helpen? Sure. Natuurlijk. Can you help me? Kun je me helpen? Sure. Natuurlijk. Do you need help? Heb je hulp nodig? Yes, please. Ja, graag. Do you need help? Heb je hulp nodig? Yes, please. Ja, graag. Are you okay? Gaat het goed met je? Yes, I'm fine. Ja, het gaat goed. Are you okay? Gaat het goed met je? Yes, I'm fine. Ja, het gaat goed. What is this? Wat is dit? A book? Een boek.
What is this? Wat is dit? A book? Een boek. Can we be friends? Kunnen we vrienden zijn? Of course. Natuurlijk. Can we be friends? Kunnen we vrienden zijn? Of course. Natuurlijk. Do you speak English? Spreek je Engels? Yes, a little. Ja, een beetje. Do you speak English? Spreek je Engels? Yes, a little. Ja, een beetje. How much is this? Hoeveel kost dit? $50. $50. How much is this? Hoeveel kost dit? $50. $50.